stoes. Ja. Goedemiddag. Hallo. Hallo. Mevrouw Franse Wijnhoven. Hoe komt het erbij? Ja. 1 en 1 is 3,5 hè. Hallo. Dini. Ik ken Olly gezicht, maar... Bas van der Zwaan, L1. Ach, Programma onderweg. ja. Dus jullie zitten onderweg. Ja, we waren onderweg. En we reden hier langs. En we zogen Museum Het Zonnelied. En dat hadden we nog nooit van gehoord. Dat klopt. Want we zien toch wel... Wie had de knapzak? Wie was dat? Dat is lang geleden hè. Dat was... Was dat L1 Och, of de naam? nee. Wat blief? TV8. TV8. Die zien ondertussen... Ik ga mijn kelk halen. Jullie komen museum kijken. Mag dat? Ja, Moeten we dan nog achteraan nu? nee, ik ga... Ja, kom maar Ja? vast. Loop hier maar vast, deur. Ik ga je even mee... Martin! Je gelooft het niet. Zet de televisie maar af, want dat werd niks meer. Ja, zet de televisie maar af, want de televisie is hé. We waren net aan het opruimen van het eten. Heb je net gegeten? Ja. Ja, dat komt. Dat komt. Dag samen. Goedemiddag. Martin heeft het koers. Hi. Ja, je is er lang. Dat is mijn kelken, ja. Oh, ik verstond kelk. Ja, Maar het is het kelken. Maar we hebben het allebei. Bas van der Zwaan, hallo. Ja, dat is verwarrend, ja. Ja, nou, het is een Dit was het kantuurke van Van Erp. Dat hebben wij zo gelaten. Dat was, pastoor? Het kantuurke van Van Erp. Wie was Van Erp? Wij hebben van Van Erp hebben wij dit gekocht, dit pand. Ah, oh wacht, van de tegels. Ja. Oh, En toen hebben wij dat helemaal verbouwd. tot museum. Ja. We hebben de schuur tot museum verbouwd. Ja, en ook konden jullie onverwachts. Kijk nou toch eens. Oh, god. Dat was even dicht, want anders waren ze helemaal dol. Heb je die lampen aan, pap? Ja. Kijk, we hebben hier extra, ook voor de gehandicapten, Ja, daar hebben we allemaal rekening mee gehouden. met een beugel aan de moor. Ja, Heel goed. en 2 deuren waar een slot op kan, want dan kunnen ze hier even goed, hoe heet het, pillen innemen of wat dan ook. En dit zal ik ten handdoek, Hop. verstappen maar even. Martin moet afdrugen. Nee, wij waren nog niet aan het afdrugen. Maar hier, dit was een vertrekje dat hij Van Erp voor kleingoed, kranen en zo. En toen hebben wij hier, die deur staat in de kelder, en toen hebben wij hier, ja, we wisten eerst niet wat doen we hier. Maar toen gingen er mensen dood. En dat was het eerste vrouwke. Die had een verzameling, die kwam met tegelen. En dat hebben wij allemaal bij elkaar gelaten van haar, snapte? En die mensen die leven eigenlijk voort in hun Ja, verzamelingen. Dat is toch wel heel mooi. ja. En hij had de vorige eigenaar, de meneer van de tegels, daar had je zien kranen. Ja, in dit vertrek. Hij verkocht zien kranen. Oh, Ja, en dus onze- van gewoon water is het eigenlijk nog wijwater geworden. Ja, want onze Paul het was toen bij de politie. En Wie is onze Paul? onze Naalse zoon. Ja. En dan hij de politie, hij in Venray, deze 4 kassen, die 2 en deze. En dat was voor, ik moet er niet een beetje voor staan, want dat is toch al de val. Maar daar hij een wapenmuseum ingezet. Dat is ook weer zo'n verhaal. En nou staan er engeltjes in, zou je het zien. Dus eerst logen er de pistolen in en dan Ja. stond het... En het Martin hier... Martin, alsof het zo het moeten zien hè. Ja. Ja. Het is zo.
En Niks toen is heeft te Martin had bijvoorbeeld toen, eigenlijk zitten hier maar 2 schapen in, ziet u dat? En dan had Martin hier, ik zei, er is veel te veel kleingoed. En daar had hij toen een schap bij gemaakt, daar bij dat kerstkrij had hij ook weer 2 schapen bij gemaakt. Want dit moest ook weer op ooghoogte te zien zijn. Het is Ja, je het is- weet niet wat je ziet weer. ongelooflijk, Dini. Ja, dat is het ook. Ook. En Martin, nou wil ik toch heel even kijken, want net mocht dat nog niet van Dini, maar wat... Nee, ik heb het graag. Goeiedag zeg. Dat wordt er. Oh, jongens. Kijk, dit Ja, hè? bijvoorbeeld, er zitten zoveel verhalen bij. Een zuster die voor hier om het typewerk deed, die had 450 engeltjes, dat klooster ging dicht en toen zaten ze met die engeltjes. En daar hebben we die keisjes van haar overgenomen, hebben we dit keisje, hebben we de kleinste ingedaan. En ja, dan denk ik, kleine engeltjes in zo'n grote kaas. Maar Martin heeft er weer trapjes in gemaakt. En dan deed ik de vloers, ik heb allemaal al de vloersgardinen bewaard. Daar is het veel warmer. Hey, en Dini, de zuster die dit allemaal verzameld heeft, die die leeft nog. Die leeft. Die leeft nog? Ja. Kunt u af en toe nog wel eens kijken dan? Ja, die is er nog wel komen kijken, Ja, ja. maar die is nou... Maar hij is in de 90 In de- al dus. En die woont in het bos. Dus. Kijk, en dat is met Ongelooflijk. tankkaas ook Ja. hoor. Wat is door het verhaal achter? Daar hebben we al het kerstkrij wat we toen hadden ingedaan. Maar later kregen we meer kerstkrij, dus zien we dat daar in dat kamertje bij gaan doen. En Martin heeft zelf kerstkrupjes gemaakt, met mallen wetten wel. Want vroeger de mensen hadden geen kerstkrupjes over. Maar ja, die kerstkrupjes die we hebben, dat is oud. En dan is dat jammer, dan gaat het die niet afgeven. Dus toen heeft Martin kerstkrupjes gemaakt. Ongelooflijk. Ja, het is... Kijk, Ongelooflijk, echt hoor. Ja, dat kunnen we ook niet voorstellen. wat er achter die muren zit, ha. Wij hadden... Wat er achter die muren zit, ja. Ja, En dat is juist het leuke, hè? ja, Want hoeveel mensen zullen hier al niet binnen zien gekomen die zo'n vergelijkbare reactie hebben gehad? ja, heel want, veel. ja, Heel veel. heel veel. Ja. En weet je wat ook is? Ze zeggen, we hebben bijvoorbeeld bijna nooit geen reclame gemaakt. We zien wel wat er komt, maar VVV heeft ons direct te pakken, weet je wel. En nou, zo gaat dat dan. Toen in het begin kwamen er groepen en dan zeiden ze, mogen wij niet even van tevoren met een paar man komen kijken of het moeite waard is. Ja, en dan deden we dat ook maar weer. Maar dat was ook weer tijd. Dat was ook weer tijd, hoor. Maar dat is nou nooit meer. Want nou komen ze gewoon omdat ze hebben huren zeggen. Ja, ja. weet wel. Hier hebben we familie aangelegd. Dat is allemaal familie. Van oh. Dit, hè. Ja, eigenlijk het meest van mij. Ja. Maar dit is Martin zijn vader en moeder. Vader hebben we in zijn eigen pet gestapt. Want dan had hij natuurlijk altijd een pet op. Altijd. Altijd. Stond hij met Beter. opringen met een weg. Opa. Ja. Ja? En Ja. moeder. En moederke die wou... Kijk Rudy door in de pet. Ja, en moederke die wou... die zei toen... Dini, je mag iets uitzoeken. Maar ik zei, ja, ik ben maar aangetrouwd, weet wel. En, nou, te lange... Nee, ze wou dus... En toen zei ik de pet, want die lag toen net op het tafel. Vader was net dood. Is ze er goed uit? Martin, hoeveel zal hij er versleten hebben in zijn leven? De petten. Petten? Dat weet ik niet. Niet zoveel. Niet zoveel? Dat weet ik niet. Niet zoveel. Want... Nee, was Nee. ook zuinig. En deze pet, ik zei, die pet is lekker. Dat is lekker vettig nog van vader. Nou, dat is dierbaar. Alsof je ze gisteren nog op het gaat. Ja, dat is Ja, dierbaar. maar dat is juist het mooie eraan. Ja. En het typische is, toen vader op kraamvisite ging met ons naar een van de kleinkinderen. Toen Annie was door een ongeluk van een mens, was die weduwe geworden. En vader had natuurlijk heel veel zorg dat dat kindje nog geboren moest worden. Toen gingen wij dus op kraamvisite. En de nacht daarna, toen is hij gestorven. Hebben we hem naar bed gebracht met kroeken. Daar had hij echt gewoon op gewaagd. Zoiets, dat had hij dan. Maar dit is veel van mijn kant, van mijn eerste moeke. Die had, daar hebben ze heel veel priesters. Dan de Truzus uit de missie van Karachi. Die had in Karachi
te huizen gebouwd. Ja, ik moet nou even in de gauwigheid, zonder dat ik er veel bereid ben, van alles zeggen. Mijn tante Truus, dat is dus een zuster van mijn eigen moeke. En die had, haar broer had die orde gesticht. En later had moeder Teresa is uit het klooster gegaan en die had toen haar orde gesticht. En dan had een nichtje is weer bij de orde van moeder Teresa, want toen hadden ze een ziekenhuis gehad, tante Truus laten bouwen. En die gehandicapten die weer in het ziekenhuis allemaal zonder verdoving geholpen. En dat vond ze zo erg dat ze ziekenhuis laten bouwen. En toen is Gerdy daar ingetreden bij die zusters, want tante Truus had aan die zusters toen dat ziekenhuis gegeven. Onze Margo, één dag, daar hebben wij, die is toch vrijwilligster geweest. En dat was net in de tijd toen tante Truus kreeg van Beni Girbuto, kreeg zij de hoogste Pakistaanse onderscheiding voor alles wat ze daar gedaan had. En toen moesten ze naar een plein komen. Kijk, daar staat Beni Girbuto. Om 7 uur moesten ze daar zijn. Om 8:30 zei zuster Ruti, Truus zou eens niet huis gaan. Maar toen waren die nog aan het werken. En toen hebben ze dat busje vol kinderen gelaaien. En toen zijn ze naar dat plein gegaan. En dus dat had Margo toevallig allemaal metgemaakt gezet. En in de auto, in dat busje, zei zuster Ruti, Truus trekt de schorden uit. Zei de schorden gaan. Toen kreeg ze die onderscheiding. Ja, je hebt het ook allemaal iconen. Mag ik tot slot zeggen dat ik dit museumpje een icoontje vind onder de Limburgse musea? Als slot. Ja, tuurlijk. Want ja, echt, het is net wat ik zei, Martin. Als ze van Boete kieks, dan verwacht ze niet dat ze dit vindt. Nee. Dat zeggen ze allemaal. Nee. Wat een levenswerk moet dit zien. Dat is het ook Ah, die is echt. prachtig. Dat is het ook echt.